Mijn DJ-naam is Goldfish. Nou, ik zou zeggen een goedemorgen dan. Harlinga. Waar ik mee ga beginnen, dat is een nummer van Jim Reeves. Dat is een verzoekje dat is aangevraagd door Siep Torenbeek. Nee, dit is een foute boel. Dat noemen ze een beginfoutje. Ik draai dus op een legale internetzender. Omdat ze dat wisten dat ik dus op die internetzender zat, dan zaten we hier dus eens een keer koffie te drinken. En toen vroegen ze van mij van, kan dat hier ook? Ik zei, ik wil met mijn draaiprogramma wil ik wel iets maken dat jullie dus, dat hier kan. Dit lied vertolkt de waanzin van de oorlog en de loze beloften. Nou, dat is helemaal waar. En bedankt voor je verzoekje, Joop. En hier komt hij aan. Dan kan iedereen dus een verzoekje indienen via een briefje. Dat is bij ons in de bus gekomen. Dan zoek ik de muziek op die aangevraagd is. Nou, en daar maken we dus dan een programma van. Hij is hier echt al een klein beetje beroemd in Harlinga. Want hij heeft ook nog een zender, een internetzender. En daar kan je ook op luisteren wat er allemaal aangevraagd wordt en wat hij allemaal speelt. Dus ja, helemaal fan. Ik woon hier nu al 13 jaar. Maar sinds een paar maanden geleden heeft hij voor het eerst opgetreden. En ik wist niet eens dat hij een DJ was. Dus ik vind dat leuk. Ja. En men vindt het ook leuk. En je ziet wat er van komt, hè? Even kijken, hoor. En waarom heette jou DJ Goldfish? Nou, meestal als je dus op een internetzender zit, dan draaien ze dus met een nickname, noemen ze dat dan. Toen zeiden ze tegen mij, heb jij geen nickname? Ik zei, wat is dat? Nou, dat is dus een andere naam, buiten je andere naam om, bij eigen naam om. Nou, ik heb toen op internet is van alles te vinden, dus toen kwam ik hier bij Goldfish terecht. Nou, en dat vond ik dus wel een leuke nickname, dus vandaar dat ik nu draai onder de naam van Goldfish.